belangrijk iets voor mij. Het maakt mensen blij, het kan mensen verdrietig maken. Muziek is heel belangrijk in het leven. En ik zou het alleen maar promoten om meer muziek te laten maken. En geniet van de muziek. Het is zo fijn. Muziek voor mij betekent, ik vind het fijn om muziek te luisteren als ik op school ben, als ik onderweg ben naar school met de bus. Omdat ik me dan heel goed kan uberfocussen op het werk wat ik graag wil doen of afmaken. Appen zijn en aag zijn. En ja, dat is, is wel leuk om op te doen. Ja. Nou, muziek betekent heel veel voor mij. Het is eigenlijk een rode draad in mijn leven. En goed, ik ben wel een muziekliefhebber. Ja. Die niks bij mij losmaakt, dat zegt me niks. Hier is burgemeester Marianne Schuurmans. Volgens mij is muziek voor ons allemaal ongelooflijk belangrijk. Ja, voor mij ook. Ik vind het geweldig. Alleen ja, ik heb nooit tijd voor dat soort dingen, maar ik vind het wel echt mooi.
Milestone 2017 gaat naar Nadine Vis. Hoe was het om met 6 onervaren dirigenten te spelen als orkest? Ja, geweldig. Vaak wel een uitdaging, maar het is echt geweldig om dit te doen. Hele ervaring. En wat is jullie het meest bijgebleven, of jou het meest bijgebleven van de afgelopen tijd? Dat je zoveel plezier kan hebben met zoveel mensen tegelijk, zeg maar. Echt geweldig. En genoten ervan. Afkicken nu? Ja, misschien wel. En hoe kijk je nu terug als mede-organisator op dit hele gebeuren? Ja, er valt wel een beetje stress van me af, hè, want de laatste tijd is we heel erg druk geweest. Ja, het is toch wel een goed gevoel om daarop terug te kijken nu. Volgend jaar weer? Ik zal niet zeggen nooit, maar het is wel een heel mooi... Ziet het wel uitbreiden. Ja, misschien wel. Moet even kijken. Het is in ieder geval zeker voor Harley vatbaar, maar wanneer, dat is toch even de vraag. De maestro van Doornenburg 2070, wie gaat daar mee naar huis? Ik wil graag het woord geven aan de voorzitter van de jury, Emiel Stoffels. Was er één iemand die natuurlijk qua techniek er wel bovenuit stak en het orkest heel strak in handen had. En ja, we kunnen niet onderuit, dat het was een duidelijke winnaar die er bovenuit stak. En dat is onze burgemeester. We staan hier bij een hele gelukkige, maar volgens mij doodvermoeide winnares van het eerste Maestro-concert in Doornenburg. Klopt dat? Klopt. Ik vind het ontzettend leuk dat ik gewonnen heb, maar ik vond het ook heel erg spannend. Dus ik ben ook wel blij dat het voorbij is. Wat was het zwaarste? Het zwaarste is het moment dat je daar staat en denkt, ik weet echt niks meer van wat ik allemaal moet doen. En dan is het geweldig als je een fantastisch orkest hebt en dat helpt je doorheen. Dus dat is echt leuk. Wat was het mooiste van de afgelopen weken? Nou, het mooiste is, kijk, ik was natuurlijk de enige die noten kon lezen. Dus dat is niet helemaal eerlijk. Want de andere 5, die heb ik echt, andere 5 maestro's, heb ik echt boven zichzelf uitzien stijgen. Als je kijkt naar het begin en wat ze hier vanavond deden, vind ik dat we eigenlijk allemaal deze prijs hadden verdiend. Het was echt geweldig. Die op de lippen ligt nu momenteel. Hoe is het met de klotsende hoofdstuk? Ik ga daar niet over in details.